Vanaf 1 oktober kunnen de gasten voor dagbesteding bij het Smidshuis in IJsselstein terecht. Afgelopen weekend kon er tijdens de open dagen alvast rondgekeken worden en werd de voorziening officieel geopend. Ja, mijn doelgroep is jonge mensen met dementie, maar ook mensen met dementie die misschien 70 of 80 zijn, maar wel nog activiteiten wensen en wat meer prikkels wensen. Onderprikkeld is niet goed, overprikkeld is ook niet goed, maar daar zoeken wij de juiste balans in. En mensen met een niet aangeboren hersenwet. Dus wat de ene niet kan de ander. Wat de ene weet de ander. En samen kan dat een hele mooie verbinding geven. Want dat is waar het eigenlijk mij om te doen is. Een mooie ontmoetingsplek waar we verbinding maken tussen alle mensen die hier komen. Nou, mijn visie is vooral de volkshouden wat wel kan. En daarop focussen. En we proberen hier gewoon echt maatwerk te leveren. Want als je op jonge leeftijd deze ziekte krijgt, dan wil je natuurlijk nog actief blijven, deelnemen aan het leven. En dat is gewoon heel erg belangrijk. Dat mensen zich gewoon hier zichzelf zijn, dat toe doen en gewoon nog zo lang mogelijk mee kunnen gaan in de maatschappij. Dat is gewoon heel belangrijk. Wat voor activiteiten kunnen mensen hier dan ook allemaal ondernemen? Ja, nou ja, goed, je ziet het al. Ze kunnen genieten van de tuin. De tuin is is heel mooi aangelegd. Kan men hier vrij rondlopen aan het water bij de vogels. Verder hebben wij nog een accommodatie verderop, een sportaccommodatie. Waar mensen ook gewoon kunnen sporten. Dus, en dat kan ook in combinatie zijn met een fysiotherapeut. Maar zodra de behoefte ligt, gaan wij met de mensen daar naartoe. We gaan vanuit hier zijn we heel snel in het bos, dus we gaan lekker wandelen. En verder kijk ik gewoon echt heel gericht naar wat men wenst. Dus als de wens is om te schaken en niemand kan dat, dan ga ik kijken hoe we dat kunnen leren en dan gaan we dat oppakken. Dus het is echt maatwerk. Ik probeer het voor iedereen zo goed mogelijk te plannen. Niet alleen voor de gasten, maar ook voor de familie is het belangrijk dat de plek goed voelt. Nou, onze moeder die heeft sinds 1,5 jaar Alzheimer. En toen kwamen we erachter dat hier een hele mooie de dagbesteding open ging. En ze is hier een aantal keren geweest. En het was echt meteen een heel fijn gevoel. Eigenlijk begon het met het Alzheimer Café. Een paar maanden terug. Daar heeft Claudia een voordracht gehouden wat ze van plan was hier. En toen was er eigenlijk al gelijk een klik tussen die twee. En toen hebben we inderdaad nog 2 keer hier een bezoekje gebracht. Ja, die twee, dat was zo'n klik. Toen zei mevrouw meteen van, daar wil ik naartoe. Hier wil ik zijn. Ik heb gelezen op de website dat het niet alleen voor de gasten is, maar dat ook de mantelzorgers. En dat zijn jullie allebei volgens mij waarbij wil gaan betrekken. Hoe zie jij dat in de toekomst ontwikkelen? Nou, ik wil heel graag hier als mantelzorger komen. Ik heb nog een tweede beroep, CQ hobby. En dat is barbecue. Helaas kon ik het niet doen. Op de openingsdag doen. Dat vind ik eigenlijk heel jammer. Maar dat houden ze voor mij nog te goed. En niet alleen dat, maar ik wil ook graag hier komen helpen. Misschien met wat koken of vrijwilligerswerk. Heel graag zelfs. Zie je ook een rol als dochter weggelegd hier in de toekomst? Ja, ik zei tegen Claudia, waar ik ook maar iets kan doen, zou ik heel graag, want het is gewoon heel mooi werk. Ook in verband met mijn moeder, maar ook gewoon zo voor alle anderen. En ik denk dat we met mijn vader met een barbecue volgend jaar heel goed kunnen doen. Hier een hele mooie barbecue voor alle mensen om ons heen. Claudia en ik hebben het er ook al heel vaak over gehad, dus ik denk dat dat helemaal goed gaat komen. Ja.